Vriends is niet zo van de clichés meestal. Bart, ze hadden het over de stand en de ranglijst. En Mario zei, het zijn alleen nog maar finales nu. Kan jij dat zonder clichés beantwoorden? Ben je daarmee eens of niet? Het valt ook mij niet mee om uit de clichés te blijven, moet ik zeggen. Maar kijk, we hebben een marge opgebouwd voor de winterstop. Die we graag niet te snel willen inzetten. En die begint nu wel een beetje op te raken. En dat is doodzonde, want we hadden onszelf een geweldige dienst kunnen bewijzen de afgelopen weken. Maar deze is verloren gegaan en daar balen we keihard van. Maar gelukkig hebben we de komende 3 wedstrijden echt nog alle kans om toch bij die zone weg te blijven. En daar moeten we volop inzetten. Waarom verloren jullie voor de winterstop dit soort wedstrijden niet? Pak je teams stiekem nog wel 3 punten. Ik herinner me Emmen thuis bijvoorbeeld. Dat was ook zo'n lelijke wedstrijd die jullie wel winnen. Ja, ik heb daar ook over nagedacht. En ik heb het gevoel dat wat onze kracht is en zeker was voor de winterstop, is een discipline die altijd staat. En we namen meer initiatief dan dat we nu doen. Dus dat zowel in het verdedigen, in het druk zetten, maar ook aan de bal namen we meer initiatief, trokken we veel meer wedstrijden naar ons toe. Soms lelijk, maar altijd in de organisatie. En dat leverde op dat we een gigantisch vervelende ploeg zijn om tegen te spelen. En ik heb het gevoel dat een beetje naar de achtergrond begint te verdwijnen de laatste weken. En dat is zonde, want dat was juist onze kracht. Ja, hoe verdwijnt zoiets? Is dat vertrouwen? Is dat je merkt in het veld, hey, het lukt eventjes niet, de vorm? Ja, eerlijk gezegd een beetje van alles, denk ik. Dat is moeilijk te verklaren. Maar daar moeten we wel weer op gaan inzetten. Want het vervallen in fysiek voetbal, wat vandaag ook was, veel lange ballen. Dat maakt ons niet per se sterker. Zeker als Willem II dat ook doet met die 2 sterke gasten voorin. Dan wordt het een beetje stuivertje wisselen. Terwijl wij, als wij, zoals we voor de winterstop vaak deden, het initiatief naar ons toe trokken. Dan hebben we een grotere kans om te winnen. Dus dat heeft een beetje met vorm, een beetje met vertrouwen te maken misschien. Maar ja, we moeten niet zielig gaan doen nu en onszelf een soort angst aan praten. Want daar is het echt nog veel te vroeg voor. Wij zijn echt goed genoeg om ons oude vorm weer terug te pakken. Succes de komende weken. Dankjewel. Dankjewel, Bart.